Dit is hem, Badr Hari, de grote man die het al hier omgeeft dit weekend. Hij neemt de afscheid van het kickboksen en doet dat in Ljouwert. Van de middag is de passenconferentie van Elsenien toegankelijk. Maar een soort fans, een soort passen, de vechters zelfs, de ronde missen en de provoceren van tevoren. Het jet er al hier bij, het is een echte show. Het kickboxgala kwam al rond de week vooral negatief in het Nijs. In Amsterdam is het evenement verbingen omdat het een bijeenkomst was voor criminelen. En in Ljouwert kwam de kritiek van burgemeester Kronen. De organisatie baalt er enorm van. Er wordt een heel mooi woord gebruikt dat vechtsportgala's een netwerkbijeenkomst van criminelen is. Nou, geen één crimineel die haalt het in zijn hoofd om hier te gaan netwerken als alle camera's op hun gericht zijn, alle richtmicrofoons op zich gericht zijn. Dus dat is gewoon bullshit. Dat zijn ook dingen waar ik heel moeilijk me tegen kan verdedigen. Ingen op ingen praten met de man die het in Londen als Amerika en Japan net gewoon oestritten kan, is net mogelijk. Maar praten met Badr Hari tijdens de passenconferentie kan dan weer vol. Ik spreek geen Fries. Nee, ik zag hem aankomen. En ik geen Marokkaans, sorry. Ik heb een vraagje over de burgemeester van Leeuwarden en de politiek. Je hebt het ook meegekregen, de kritiek die op dit gala is. Wat vind je ervan? Nee, ik ga eerlijk zeggen, ik heb er niet echt heel veel van meegemaakt. Kijk, ik ben een sportman en ik hou me niet bezig met politiek en godsdienst. Dus ik hou die dingen graag gescheiden en ik heb me gewoon puur geconcentreerd op morgen. Je zit 1 keer en nooit weer in Leeuwarden? Nee hoor, ik ben geen opgever. En als alle rook is opgetrokken en de burgemeester gaat hier eens goed over nadenken. Wat de feiten zijn en wat gewoon roemers zijn en leugens. Ja? Als je die feiten bij elkaar optelt, dan kan hij eigenlijk niet anders tot de conclusie komen dat hij heel snel ja moet zeggen als ik een vergunning hier ga aanvragen. Het evenement wordt in 164 landen wereldwijd uitgezonden. 164. Met de reclame kun je niet hebben. Nee, en we beginnen met een reclame over Leeuwarden. Ik zou zeggen, elk jaar dan. Ja, dat zou ook moeten kunnen gebeuren. En kijk eens wat een prachtig stadion er staat. Dat is ongelooflijk. Dit is echt iets om trots op te zijn. Deze arena zit komende sneun zo goed als vol. Als je er nog in wil, het kan nog, want er binnen nog zo'n 200 kaarten noer.